bedanken. En ja, voor jullie fantastische inzet, voor eigenlijk ervoor zorgen dat jullie ervoor zorgen dat Utrecht helemaal inclusief wordt. Dus nogmaals, hebben jullie net benoemd wat voor prachtige projecten jullie doen. En ja, wij vinden dat jullie deze prijs hartstikke verdienen. Nou. Dus bedankt ervoor. Dank je wel. Yo. Binnen de gemeente Utrecht zie je eigenlijk hoeveel impact Asha maakt en hoe zij ervoor zorgen dat zowel jong als oud erbij betrokken raken. Dus dan kan inderdaad gedacht worden als nu waar stage discriminatie wordt tegengegaan, maar ook voor projecten voor ouderen of dus inderdaad met taal. Dus voor mij was het eigenlijk een ontzettende eer om het te overhandigen. Dus ik was eigenlijk ontzettend blij om dit vanuit gemeente Utrecht, maar ook artikel 1 Midden Nederland te doen. Wij doen heel veel. We zijn een bestuur van 4 mensen, heel veel vrijwilligers, totaal 25 en rond de 60 stagiaires. Dan heb je toch een heel goede club. En wat we doen is stedelijk, heel veel activiteiten, iets van 10 vaste activiteiten die we hebben. Het belangrijkste voor ons, hoe wij echt groot zijn geworden, is huiswerkbegeleiding. Elke zaterdag nog steeds, 33 jaar terug zijn we begonnen op de zaterdag. Van 12:02 doen we nog steeds. Ontmoetingsproject voor met name de Hindoestaanse ouderen. Die verbinden we met de maatschappij. In alle wijken gebeurt alles. De mensen wonen in de wijken, maar die kwamen altijd naar de buurthuis. Dus wat wij gedaan hebben is van ze heel goed ontvangen. En toen zijn we in gesprek met hun geraakt van luister, je woont wel in Overvecht, wel in Zuilen. De ene dag, ene middag ben je hier gezellig onder Surinaamse sferen. Maar die andere 6 dagen woon je in je wijk. Wat doe je daar? En het is gelukt. Mensen zijn actief geworden in de BIEB, in het buurtcentrum. Dus het gaat vooral om die verbindingen. We zijn hartstikke blij dat jullie er zijn. Maar we hebben ook een aantal vrijwilligers die gedecoreerd zijn, een paar dagen geleden. Maar we hebben steeds bezig met vernieuwingen. We halen jonge mensen erbij, we halen andere groepen erbij. Kijk, oorspronkelijk was het een Hindoestaanse stichting. Belangen van Hindoestaanse bevolkingsgroep. Maar langzamerhand is dat helemaal veranderd in inburgering, integratie, huiswerkbegeleiding, schoolkeuze, stagiaire, discriminatie. Nou, noem maar op, of we zijn ermee bezig. Ik heb jaren ingezet als vrijwillig. Toen ben ik in dienst gekomen bij de stichting. Ik heb mijn werk nooit gezien als een betaalde kracht. Maar ik heb me altijd ingezet van dat waarvan ik van huis uit ben gekomen. Het vrijwilligerswerk. En nu heeft u het kunnen overdragen aan de jeugd. Hoe voelde dat? Vandaag ben ik trots op dat wat ik achter heb gelaten, dat een zekere hoogte meer hebben gedaan dan de oude generatie. Maar dat was ook de verwachting.